allereerste keer een RTL-boot. Leuk? De RTL-boot. Hartstikke leuk. Echt hartstikke goed initiatief. En ja, RTL is mijn werkgever. Dus ontzettend leuk om met al mijn leuke collega's op een boot te staan. En vorig jaar liep ik op de gracht en ik voelde me een beetje verloren. En toen heb ik Peter van der Vos geappt. En toen zei ik, Peter, waarom zijn wij hier niet? En toen appte hij eigenlijk meteen terug van, nou, dat is best een goed idee. Ja, en als je mij één vingertje geeft, dan op dit onderwerp pak ik het hele handje wel. Dus ik ben erop teruggekomen. Het is intern bij RTL besproken. En nu echt voor het eerst op deze manier meevaren. Dus dat is wel heel tof. En ik mag erop. Sterker nog, ik ga draaien samen met een andere DJ. MC'en draaien. Ja, een beetje fun maken. Niet normaal. Het is mijn eerste Pride ook. Allereerste keer in Nederland met Pride vieren. Dus ik heb echt zoveel zin. Al super veel leuke mensen ontmoet en gezien. Dus ja, heel veel energie voor. Heb jij enig idee hoeveel uur wij op die boot gaan zitten? Ik geloof een uur of vijf. Dus ik geloof dat iedereen nu naar het toilet gaat. Daar is Gerard Joling net geweest. Dus ik hoop dat het veilig is. Maar vandaag gaat het wel heel slecht weer worden. Vanaf een uurtje of half één. Ja, ik manifesteer altijd. Ik had net al met Alice over. Ik manifesteer gewoon. Dat gaat niet op ons boot vallen. Er gaat geen regen vallen. Het komt helemaal goed. Zonneschijn komt. En dan moet het goed komen, hoop ik. Vanaf 1 uur gaat het regenen. Wat een nare berichten. Ja, maar dat maakt niet uit. Het zijn tranen van geluk. Koninginnedag gevoel met goede vibe. Weet je, de gedachte is gewoon goed. Iedereen is gelijk, iedereen moet gezien worden, iedereen moet gerespecteerd worden. Dus ja, ja, dan ben ik daarbij. Ja, dat is duidelijk. Ja, ik geloof dat ze paraplu's bij zich hebben en anders dan zie ik er nog beroerder uit dan dat ik er nu uitzie. Verregend en wel. We gaan het zien, joh. Geen probleem. We kunnen wel wat hebben, hoor. Sorry. Heel vervelend is hier altijd. En waarom is dat in 2023 nog zo belangrijk? Nou, ik denk dat het misschien wel steeds belangrijker wordt om zichtbaar te zijn. Mensen in hun waarde te laten in wie ze zijn. En voor het eerst, of eigenlijk één keer in het jaar, in de meerderheid te zijn. Als je behoort tot die gemeenschap, tot die queer gemeenschap, ben je altijd in de minderheid. En hoe fijn is het om samen ook met heel veel hetero mensen te vieren, zichtbaar te zijn. En ja, geweldig. Als we heel lang teruggaan in de tijd, ja? Toen met Telekids, ja? Toen was het wel moeilijker, toch? Toen was je niet echt openbaar over je geaardheid. Nee, ik ben pas uit de kast gekomen, dat wist ik natuurlijk al, maar ik ben pas uit de kast gekomen toen ik geloof 24 was of zo. Toen ik Liefde op het eerste gezicht ging presenteren, toen dacht ik, ja, maar dan kan ik niet net doen of ik ook nog steeds op Irene val. Wat ik wel doe, maar niet op die manier. Had je dat dan nu anders gedaan als je terug kon draaien? Nee, zeker niet. Omdat ik altijd mensen adviseer om eerst zichzelf in de markt te zetten als een presentator. En niet zozeer als die homoseksuele presentator. Maar dat is wel in de jaren 90 zo. Ik vond het gewoon belangrijk om eerst zelf mijn ding te voelen wat ik wilde zijn op televisie. Nou, dat was ja vrij vroeg. Ik kan wel eens jaloers zijn op jongens die gewoon 11 zijn en al zeggen tegen hun papa en mama van ik val op jongens. Maar dat is natuurlijk iets wat in deze tijd wel, ik bedoel in mijn tijd, dat was 2,93 zo'n beetje, was dat toch wel anders. Dus ja, voor mijn doen was ik nog wel vroeg uit de kast, ja, denk ik. Ja. Ik ben biseksueel, ja. Ja, maar ik ben eigenlijk altijd met mannen, maar ik heb wel seks gehad met vrouwen. Dat is, ja, tegenwoordig 2023 kan toch alles? Nou, vrouwen zijn wat zachter in bed en denken niet alleen aan onszelf. En mannen hebben dat wel. Mannen zijn echt van die rode. En vrouwen zijn teder. Ja, ja. Maar je hebt ook wel zachte mannen. Ja, maar dan val ik val niet op een zachte man. Als ik dan een man heb, dan moet ik ook echt een... Ja. En ben je eigenlijk nog vrijgezel? Ik heb het gezellig, maar daar hou ik het bij. Dus vandaag wordt er voor de rest niks uitgevogeld? Nee, vandaag is het alleen maar om teken voor andere mensen. En gewoon voor inclusiviteit en voor dat iedereen erbij mag zijn. Dus ja, ik ga gewoon heel erg genieten. Heel veel zin in.
Nee, en ik zag daar nog niet, 1, 2, 3, nog niet mijn toekomstige man tussen staan. Maar... Mijn moeder zei nog, hou dezelfde waardes en normen erop na die wij hebben jou geprobeerd bij te brengen. En of dat nou een man of een vrouw is, dat maakt ons niks uit.